De enorme arbeidscapaciteit van de veldhakselaar maakt wel haast een mysterieuze indruk. De motoren van de sterkste hakselaarmodellen moeten hier met volle kracht draaien om de enorme gewashoeveelheden te verwerken. Tastwielen zorgen daarbij voor de nodige zijdelingse stabiliteit en een optimale parallelgeleiding van het voorzetstuk ten opzichte van de grond. Zelfs wanneer slechts een helft van het voorzetstuk wordt gebruikt, wat nog steeds 10 rijen zijn, is de enorme arbeidsbreedte te zien. En 10 rijen zijn tegenwoordig de meest verkochte arbeidsbreedte. Maar ook het oogsten van slechts 1 rij beheerst de studie 2020 even probleemloos, net als alle andere standaard maaivoorzetstukken van Kemper. En dat is belangrijk om ook de planten aan de rand van het veld niet verloren te laten gaan.